Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noardewyn. i.v.m. de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is de legende van de bende uit het keer. Maar een bloedige geile boerderij is kiert een kleren breed. Een harsenswiener maken van haar beste green het is. Een Fries, Twee Fries, twee door de Fries. Ja, maar ga je dat met me in en zo al heel het En wies. het hele gespoek zit bij de snaren in het hier. Staat stil al te lezen in het zakkenboek. Van de heid, de zon en het hele gespoek. Dit is Noardewyn. Goeie, en welkom bij Noardewyn. Je hoort met mij een bijzondere gast aan de tafel voor het Omroep Friesland Café. Ik ken hem al heel lang als muzikant, enthousiast man. Ik heb hem op strittetje in komen, altijd even een praatje. Hij had in verschillende fantastische bands spelen in Friesland. Te beginnen met Dockumer Lokaeltsje, Lul, maar ik onder andere Klinkhamer. En tegenwoordig is hij nog altijd op een paard met Nothing. En Kaydee, om het zo maar eens uit te drukken. Ja, Kaydee en de goodfornothingboys, want dat met wij dus, de jongens. Kaydee is Famke, hè? En dit is de stem van Sytse van Essen. Of mag ik Sytse van Essen zeggen? Nee, dat schreef ik altijd op. Dat had te maken met dat... Bij de VPRO daar zit vroeger een Gerard J. Walhof. Ik denk dat ook, mijn tweede naam is Jan, dus ik denk dat ik Sytse J. van Essen van. En dat werkt het wel. Hoe is het? Ja, goed. Ja, maar daar? De best. Ja, mooi. Nee, het beste, maar de muziek is leuk. Maar de locatie gaat goed, Nothing en Kaydee gaat hartstikke mooi. Dus ik heb niks te klagen. Dat is mijn belangrijkste ding in het leven, die muziekmaatje. Dat kan net zonder. Nee. Oorleding is de nijste en laatste plaat van het Dockumer Lokaeltsje. Oh, ja, dat is dat is nooit zo, maar dit is wel goed. Ik zag de kapstok. Ja, precies. Oh ja, dat is wel mooi. Ja. Een kapsalon. Oh nee, kapstok. Staat erop, hè? Kapsalon. Ja, klopt. Kijk, een clipje van u kwam. Ik wel leuk. Vrij simpel, maar wel heel leuk. Nee, ik vind het een heel mooi clipje trouwens, ja. Dockumer Lokaeltsje, een band eigenlijk uit de jaren 80. Ja, van mij weer 84 of zo begonnen. 84. Hoe is dat om anno 2024 nog steeds met zo'n band op paard te werken? Als je bent 24 jaar bent, heb je niks dienen, hè? Dan heb ik gewoon weer met het net. We beginnen wel weer een soort spoken. Want we zijn nooit echt opheven voor mij. Maar we hebben gewoon 24 jaar niks dienen. Kun je contact bij elkaar? Ja, sporadisch. Maar ik ben wel heel blij dat we toen we weer echt met elkaar, toen weer het wel weer een aanvulling om je leven, zeg maar. Dat we gewoon helemaal hij weer oorpraters, maar die horen vrienden ja. No? Dus wij zijn weer in gymnasiumjongetjes, dat is dan weer het oors. Ja, ik ben even Peter Sibbinger natuurlijk. Ja, en Frits Jong. Ja. En dat is, weet je wat, we binnen toen we begonnen, omdat er een, we weer op squallen, Peter die zit net bezig in de klas, maar ik heb ook bij Frits in de klas zitten. En er weer een reunie van de squallen. En toen vregen ze of we nog een keer spelen wonen. Toen ben ik spelen gewoon. Toen vond ik het zo leuk. Ik denk dat het iets van 4 violin. Ik weet niet meer wat het precies is. Ik denk 4 violin, denk ik. Toen dacht ik, hey, dat is leuk. We gingen gewoon maar even naar. We gingen gewoon verder. En toen hadden we weer een plaat maken. Toen nog een plaat en nou deze plaat. Dus nog hebben we meer plaatmakers in de eerste periode. We bestaan voor mij ook al langer dan in de eerste periode. En dat gaat hartstikke mooi. Het mooie is, je hebt net meer. Vroeger, toen we jongetjes. Toen woon je de wereldverovering. Toen woon je like wat wij toen populair vonden, misschien zonnig goed. Gewoon alternatief grut zijn, man. En nou is het zo van, we hebben vooral heel veel plezier. En we zien wel wat er al gebeurt. En er gebeurt een hele plotte. De hele oude wereld gebeurt natuurlijk in de muzikale, in de muziekwereld. Qua optredens, maar qua nou Facebook, ja, we blogs, ja, het is een hele oude, echt een hele complete oude wereld. Hoe stond je daarin op dit stuit? Nou ja, dat probeer ik zoveel mogelijk. Ik snap nou een beetje hoe dat werkt. Het is wel een hele oude manier van doen. En dan komt ik een hele plotte, hè. Vroeger had je een bandje in een cassette demo maken. Dan sprong je er al uit. Zo ben ik begonnen met Lokaeltsje uiteindelijk. En
Nou kan iedereen had bijna een studio thuis. Je kan gewoon gratis downloaden. Wat vroeger gewoon 100.000 euro's kost. Kan je ook gewoon gratis downloaden bij wijze van spreken. Je kan thuis een heel platte opnemen. Dus er komt ook een hele platte op internet. En dan moet je wat toch in te komen. Ja, wat is dat al goed? Dat is een hele platte. Dat is gewoon helemaal geen reden hoor natuurlijk. Dus het een hele platte is gewoon slecht. Meeste denk ik. Maar ja, in de jaren 80 kan je een hoop bagger maken. Ja, maar toen weer wat leuk weer. Toen mocht er vallen meer. Toen is een hele hoor. Net maar had ik wel bagger maken. Maar die tijd was dat een lokaaltje dat we toch weer de koer. Het is natuurlijk op zich wel een vreemde muziek. Vrij toen al. Had je ooit zelf een titel aan, jongen? De muziek van Nee. dat programma? Ik had Nee, weet je wel, mijn pa met die een heel veel invloed van wat een No Wave uit New York is dat wie dat. En dat weer wat noise-achtige dingen. Maar we hebben in wezen, vind ik, dat we wel een hele eigen statie ontwikkeld hadden die het eigenlijk nergens in past. En ik net zo tijdsgebonden is eigenlijk. Nee, deze plaat die toen wel maatje kennen bij wijze van spreken. En die wil met die neuken in wie nog wel maatje kennen. Dan weer ding naar het raarwest. Het is net tijdgebonden. En dat maakt het wel heel leuk. Maar dat was net echt een naam, jongen. Want uit welke muzikale hoeken kwam je hem zelf? Wij winnen echt. Ben je een punkers? Ik wie die ja, Fritje hier, ik wel een link met de punk, maar die kon letter wel jetten naar wat kunstzinnig nieuw wave-achtige dingen. This Heat en Joy Division en dat soort dingen. Zo wat meer, wat moeilijker. Vond ik hartstikke leuk in. Ik vind misschien het meest punk. Ik houd ook wel van echt een domme punk, vond ik ook mooi. En Peter, dat weer een hele pat jongetje. Die hoeft toen al. Die wil piano spelen bij jazzballet en dat soort dingen. Dat vind hij al heel mooi. Maar ondertussen houdt hij van de meest vreemde muziek. Een heel wonderlijk jonkje. Hij is voor mij bij Scams Feeling. Toen we net een lokaaltje, maar dat hij hier al een optreden regelt. Maar we hier nog helemaal geen repertoire. We een band van het lokaaltje zien, we onszelf live zien. En toen benaderde Peter die wil bij spelen. Dat vond ik wel mooi. Maar die houdt van dingen als Suicide. Ik vind dat is vrij minimale elektronische muziek. Heel erg, wel heel mooi trouwens. En heel erg indrukwekkend vind ik het. Maar wel heel vreemd. Dat binnen de meeste mensen die horen er net van. En weet je het voordeel? We zien op het gymnasium. En vlakbij weer disc. Dat weer misschien wel een van de beste platen zijn die Friesland nooit horen op. Die in ieder geval het allerlaatste spul, vreemde spul, importeerden nu in Engeland. En dan komen wij in de pauze heen en gewoon singeltjes en zo luisteren. Wij dekken heel veel de input uit. Dat we echt dat die zaken in het westen weer, weet ik dat we goed het gong weer eigenlijk. Heel belangrijk. Vlak bij Squalla. Ja. Want wist zelf nog naar net van wat Peer nam, welke bands dat daar draaien en jet hard. Dus denk zo, dit wil ik echt. Ja, nou, dat wie op een bepaald moment Killing Joe, de eerste plaat, weet ik nog. Dat was een hele indrukwekkende hoes. Zo'n zwart-witte hoes. En dat moest niet jaren. Dat weet toen ik hele unieke muziek op dat moment. Wist nog naar hun taalwest bij Snake, weet? Ja, daar ben ik zo zongen. Ik had een aantal keer zongen. Legendarisch concert. Ja, dat was heel mooi. Via dat weer Teenage Jesus en de Jerks, daar zie je die hoes. Wie zie je in het etalage en dat was achter de hoes, maar een vrouw maar een famke erop. Ik denk, dat mag je dan. Nou, dat weer precies nog, dat is de locatie wat probeert tot dat gebeurt. Die maakt gewoon een schreeuw en herrie. Ik deed toen zo op verkeerde toerental. Moest op 44 in de tuin 30 niet. Dat wordt ook vreemd. Dat hij dan. Dat wist wij dat. Ik leer dat we dat soort dingen. Maar ik vind dat wie ik een heel grote fan van. En dat komt letter, maar bij Klinkhamer wel meer. Ik ben een heel grote Clash fan. Ik ben echt een grote fan van de Clash eigenlijk. Wat een muziekalere bands dus. Maar ik bedoel... Ja, maar ik houd ook van GBH en dat soort bands vond ik ook leuk. Hè? Exploited vond ik de mindere. Maar ik ben wel aan Sham 69 en dat soort bands, Stiff Little Fingers. Dat weer wel bands die te vat, dat wie eigenlijk de krijg vat nog werden. Dat soort dingen. En ska. In die tijd, ik denk de eerste plaat die kocht ik weer Madness en de Specials. Die hadden een hele invloed op, maar dat is pas letter bij Klinkhamer. Ja, want letter komt toen te lonen in Klinkhamer, met de skamuziek. Nou ja, ik denk te lonen. Ik had mede betokt, zeg maar. Ja, toch? Wie een soort idee van mij en Fappen toen.
Die weet hoe krijg stoppen, maar die kon stoppen, maar strewelten. Zo. Maar dan kom je alsnog op, denk ik. En dit is wel een mooi verhaal, want er was ook het hele spook eruit. Ja. Dat was eigenlijk een beetje het begin van het lokaaltje, want op een paar moment een demo maken. En hier is op Waasdamsmiddag is een VPRO. En dan draaien dan ik demo's. En op een paar momenten zien we elke keer zitten hier met demo's. De eerste week er nog altijd er vast zitten. En toen draaien ze dus. Dan ben je helemaal uit te gek, weet je. En toen draaien ze een dek erachterom. Daarom ging die eigenlijk van mijn Frits mijn opname en ik. Want misschien maar cassette denk ik. Ja, die ging die opname natuurlijk wel van dat nummer. Maar je moet wel jaren wat ze zijn. En toen draaien ze dek erachterom een track. De drumtrack van de Beastie Boys nummer. En dan ging weer dan voor een soort prijsvraag, maar zit even op. En dan kon je, wie dan het beste weer in het water draaien. Dus wij gingen dat nummer, die track. En toen dacht ik even wat met wat. Want ik ben ook een Beastie Boys fan toen ook. Laten nog Rutte trouwens. Daar ben ik later vaker een hele grote fan van. Maar toen dacht ik even wat van Martin. En toen ben ik nummer 1. Met de VPRO. Dat was eigenlijk het begin. Maar de VPRO-connectie die we met het lokaaltje in. Later hebben we nog in de studio daar opnamen. Een hele grote studio van het Radio Philharmonisch Orkest. Gaan wij maar eens rot zo jongens zetten. Met je draaien. Mooi draaien. Draaien vreemde jonkies. Maar met kapotte gitaren en een vreemde versterker. Peter Machine, vioolbasken. Dingen waren een heel drumstel. Maar ze vond het prachtig. Die is zo'n soort setje, kijk, dat John Peel en ik wil hier, maar dan in die studio, dat weer grappig. Ja. Wat voor jonkje wist u? Ja, ik zie nog wat foto's en filmpjes, denk ik weer echt een net helemaal door zijn, een beetje zo'n new wave punky jonkje, meer net echt super punk, dus qua uiterlijk zo nog wel, maar meer gewoon wel een leuk aardig jonkje. Dronk net, ik rookte net, ik deed helemaal niks. De muziek was eigenlijk het belangrijkste toen al. En een stadsjongen uit het dorp? Ja, dat ben een dwarpsjongen. In eerste instantie ben ik een dwarpsjongen, dat bleef ik altijd. Ja, maar op het gymnasium. En dan was het mooiste wie had je dan. Was het heel stadsleven dat weer het punt. Ik ben wel blij dat ik op de middelbare school naar de ster ging. Dat bedoel ik, een stadsjongen uit een dorp. Ja, meer een dwarpsjongen die zich in de stad heel goed rijden kon. De dwarpsjongen bij jou eigenlijk altijd wel een beetje. Dat is wel een oorde basis, heb ik het idee. Ik ben blij dat ik in het dorp ook nog meer Reduzem, dat nog best van mij. Leuk, leger de squallen neem ik om. Ja. Zit je op een sport? Ja, die gingen wij eerst een paar sporten in het dorp. Dat we keertsen en korfbal. Dat is korfbal in het Fries. Ja. Dus we gingen net voetbal. Dat is korfbal, ik vond het leuk, want dan zit ik famkes in het team. En ik in het team van Oren, dus dat is wel leuk. Dus ik de eerste sporten kwam, maar dat je op hetzelfde veld maar vreemde famkes staan. Maar had je nog niet bij de sporten dienen? Ja, dat dienen alle wagen dienen. Maar dan zie ik op het gymnasium. Dan werd de boom, maar mijn vrienden uit het dorp werd minder. En ik heb dat die gewoon naar Grauw of naar Akrum, naar de MAVO. Dus en je komt toch maar over een meisje in aanraking. Ik zit op het gymnasium met sowieso een type squallen. Een hele mooie squallen. Daar ben ik heel blij dat ik dat op zit. Hele fraaie squallen in de zin van dat we net alleen leren. Maar je kan dingen omheen. We kregen gewoon in het weekend kregen we de sleutel maken. En de koude kon je oefening. Welke squallen ken dat? Bijna nergens, denk ik. Goed toen wel. Maar als je met wie vraagt, ik weet het die een stadsjongen uit het dorp. Ja. Maar daar ben ik wel nieuwsgierig naar, want geen drank, drugs, geen gekkigheid. Maar wie echt muziek. We gingen naar concerten op een paar moment kom je op leeftijd naar concerten. Dan dien je op tetje naar een net. Maar we werden wel heel erg geïntegreerd. Gewoon geïnspireerd door alle muziek die toen op dat moment maken waren. Dat weer een heel breed new wave, dat weer een heel breed gebeuren. Dat weer de Talking Heads wezen. Dat kon weet ik veel, Wire wezen. Die hele heel wat verschillende muziek waar daar in gooit. Dus zo'n ding gewoon een beetje gewoon rock. Die was een spannende tijd. Ik vond het een hele mooie tijd. Heel wat nieuwe muziek aan het doen. Ja.
Maar wij kunnen naar Tannemoer heen. Ja, het was steeds... De kamers in de stad. Dan kom je mijn oren meestal in aanraking. Maar hoe reageerde die heid en die men daarop? Ja, die vonden dat weer wel vrij natuurlijk in zekere zin. Maar die zwaarder nog net? Wat? Nee, wat weer week een paar manieren was wat ooit dan een onderwijs was moeite mooi. Maar ik weet wel dat het gebeurd is dat die man behoorlijk van mij naar beneden sprong is. Op een voor hier die werd allerlei lui weer. Niet zo van met de euro. Dat hij van mij dus bij doen. Dat is geen moeite mooi. Ja, het is wel. Ik denk altijd dat een band het zo makkelijk mogelijk zichzelf maakt, zeg maar. Dat is volgens de regels, maar dat heb ik nooit gedaan. Ik ben altijd wel, vooral het moment dat ik op een middelbare schoolkamer toen kon ik wel een hele eigen ikje ontwikkelen. En dat heb ik toen nooit zien in mijn huis. Vanaf mijn 12 zit ik al in een soort staat van oorlog met de maatschappij. Zeg maar, ik sta altijd de deugd niet helemaal. En dat past ook goed bij het punk, hè? Dat anti-dingen. Maar wie er een generatiekloof met die ouders? Ik krijg... Wat mooi van die soort. Een man, dat is dat ze dat binnen ik heb een prachtige opvoeding gewoon. Alles weer wel oké. En wat ik een van de mooiste dingen van die soort, Enrique, die koer mij steunen in keuzes werd hij net achtersturen. Nou, dan ben je echt niet tegen. En zonder dat want ik maak natuurlijk alle keuzes die... natuurlijk, maar ik maak wel vaak keuzes die ze misschien leven net in. Maar het weer dan wel mijn keuze. En ondersteunen ze me ook gewoon. Dat ben je een hele goede opvoeder, denk ik. Wie er muziek in huis? Nee, we zijn weer helemaal... Ja, er zijn een Pip Laden, een van de ABBA en een van de Vico's of zo. Maar wie het stil en die ergens de klok slaan, denk ik. Ja, ik denk, onder op Friesland zie je een paar met even gewoon... En zo had ik moet voor radio luisteren, maar ik woon net echt aan mijn muziek. Dus men, dat is het die wil heel vaak muziek, maar die op volksdoen zien. Nou, ja, dat is... En dan, ja, dat is van die volksdansmuziek. Maar dat is wel lollig, want een van de laatste nummers die staat zo'n drawing is... Dat is een nummer wat ik tot de pookspeler was. Dat hij dus heel snel toen ik de pook verdeed, die hadden weer van mij heel bekend of zo. Dat wie deed dat is die volk. Dat is meestal volksdansmuziek. Dat is van mij, dus mij. Dat idee had ik wel. Ik zie die platen heel snel. Want ik vind het dek van onder de indruk. Dat is mij, die is een belt beneden. Maar toen kon ze zeggen, had weten moest met tingelingeling. Wat daar stond nog op staan, zo. Ja, dat weer de muziek werd ik dat weer was. Maar verder hebben we net een compleet een muzikale familie. Behalve dat mijn broer een gitaar speelde. Dus de eerste contact met een gitaar, ik kwam van mijn broer en die had me die gitaar van zijn kamer en ik heb hem in mijn hand zien toen. En dan kon we playbacken en zijn Ruud wissel. Hij lag toen in een donker buiten, lag in huis en de koers met de koersje en wie nog playbacken. Net mooi tennisleggers met de gitaar van de broer. Waar weer die maat? Dat weer Sander niet meer in die tijd. Die had ik in het school bij zijn band zitten, dat weer een vader Lokaeltsje. Maar die is later hoe de horen muziek maatje. En ik had toen nou net eens vaak zo. Maar daar heb ik wel mooie dingen op blijft. Dat we toen wel de week eigenlijk altijd bij elkaar. Ja. Is je nog herinneren hoe die band hier is? Ja, man. De eerste die band had verschillende namen, maar toen dat eerste optreden hier de Tropical Suicide, de eerste. En de tweede hier de Fries Kuusvliet. Dat was eigenlijk dezelfde band. En dan maakte ik een soort new wave-achtig. We konden heel wat dingen wel, weet je. We gingen toen een bepaald drumstel nog. Dus drummer, dat we flitsen toen al. Hier wel een snare drum. En hier een bekken, zie je hier niks. Als ik met een bekken had, had ik gewoon een lampenkap bij de Emma-cellen. Dat ligt wel op een bekken, weet je. Maar dat maakt ik leuk. Dat kon je niet tegen, hè. Oh, de radio's als versterkers. Die oude buizenradio's, dat mooi geluid. Dus dat weer mooi van die tijd. En weet ik wat alles direct heel goed klinken. En dat is helemaal het leuk altijd eigenlijk. Die doet een hele platte vrijheid. En hier dan bepaald met een viool bij. Ja, dat weer heel mooi vrij. Mooi dit. We beginnen muziek draaien. We draaien natuurlijk op het begin het haarspook van de Dockumer Lokaeltsje. Ja, mooi nummertje. Ik denk dat die een van de eerste Nederlandstalige rapnummers misschien de Noordse pasje weer doen misschien wel. Maar, en Friestalig. Maar het is in ieder geval, ja, dat is ook een Nederlandse taal, hè? Fries. Maar het Friestalig, denk ik, sowieso de eerste die door op radiowedstrijd bij op zijn traaien.
Dan komen we eraan over te spreken. We gaan eerst even naar Klinkhamer. Komen we ook nog over te praten. Mijn prachtige nummer vind ik zelf weg. De Fiets, Klinkhamer. Met onder andere Sytse van Essen. Ja, en meer. Die Fiets van Klinkhamer. Nou, Ja, mooi nummer. kondig je maar even af. Dat we Klinkhamer, dat hebben we op een paar met een fabbeland. Dus er wel en ik, die hadden dat toen betocht. We maakten eigenlijk muziek maar meer ska erin. Maar dat was iets wat wij heel leuk vonden. En ik deed punk. En toen is zo'n Klinkhamer ontstaan. En dat weer eerst een hele tijd maar fabelzanger. En uiteindelijk was Sjoerd Plantinga, die in eerste instantie gitaar speelde bij ons. En ik nog trompet spelen had. Dat was toen een zanger. En dat wie toen een hartstikke naaie band uiteindelijk. Ik wil hetzelfde concept, maar met gewoon in muziek waar ik wat meer poppy en wat meer. Ik vond het eigenlijk een hele goede band. En dat is net de eerste die het vond. De stem van Sytse. Sytse van Essen, Joert. Ja. Noardewyn. Nee, mooi dat je het vertelt. Oorleving is het nijste album van de Dockumer Lokaeltsje. Maar muzikaal doet hij nog volle meer. Hij heeft onderhoor dus ook in de band Klinkhamer zitten. Daar druimen we dus wat van. De vertelde trouwens, bij dit nummer hij een clip maken. Ja. En daar speelde hij nog een rol. Ja, die speelde daar even wel mooi. Die speelde daar in de scheidsrechter in. Want die speelde zich op een boksvallen. Olympia van hier in de stad. Al die boxers in. En die vierde, dat is een verlies. En dit verlies. En dan op een paar moment dan gaat de hoofdrolspeler, dat weer een maat van mij. Die gaat dan tellen. En dan zit hij mijn hart te tellen. Dat is weer mooi. Dat is prachtig dat hij er even niet speelt. Die begon me opbellen. Hij wist dat hij het waar moest. We bellen op. 10 minuten later weer dit. 4 minuten later weer put. Zo doet hij dat even. Die beiden alles leven nog. Ja, die beiden leven allebei dan nog. Dat is heel mooi. Ja. Ze werden wel ouder. Maar ze winnen er nog. Ja. En dat best zijn ze in laatst trouwens december 64 jaar trouwd. 64 jaar. Ja, dat hel ik meestal niet meer van mij haast. Maar bijzonder. En elke dag nog rummikuppen. 3 keer. Middags. 3 keer rummikuppen. Maar 12. Prachtig. En mooi. Dat was mooi. Was dat product contact, meid? Ik heb de ordineren. Had ik altijd mijn product contact gewoon. Ja, de laatste week even net. Maar we hebben ook maar locaties in. Maar die optreden zit. Maar in principe had ik ook goed contact met ze. En dus dan een broer en een zus? Ja. Zuske die zit op Vlieland en mijn broer en op Sint Maarten. Dus ik ben die eerste band wat Sint Maarten erin ken. Als Maarten is zo. Ja. Sint Maarten is heel erg uit. En Vlieland is ook allemaal de boord werd, hè? Dus het is moeilijk. Maar wat fantastisch dat eigenlijk het hele gezin bestaat nog dus. Ja. En dan is het wat natuurlijk wel mooi is dat mijn neefje, de zoon van Jenkie, van mijn zus, die had trouwens presentator is bij ons op Friesland. Die zitten we boven in Zouterdam, in het huis van Zouterdam. Die heeft het huis gekocht. Zijn we in de bovenverdieping en in Zouterdam ben ik op de benedenverdieping. Maar dat is altijd een heel veilig gevoel dat er nog altijd mensen binnen. Want toen dat net zo weer had, ik kon een perenhoen op een online kon ze nemen komen. Dat vond ik weer achteraf grappig, maar dat maar net te vaak van komen. Ze kon altijd wel handje dat kon nemen door de komen. Maar nu ben ik mijn neefje daar. Mooie vriendin en dat is grote respect voor je. En een heel mooi systeem uiteindelijk, hè? Dat ken. Dat zal ze eigenlijk wel altijd kennen, maar ik ken het altijd, maar het is zo mooi is dat het dan hoor je wel binnen je gezin, of binnen je familie. Het mooie is, als ze dan overlijden heeft, is het van u een eigen huis. Ze werden net ergens anders. Ja, mooi, daar werden niet. Ja, eigenlijk het belangrijkste deel van hun leven wennen aan. Met wij opgegroeid binnen. Dat is wel mooi. Gaat het ook iets hoe de hechtheid van je familie, gezin? Ja, ik denk dat wij een hele mooie opvoeding en een heel mooi gezin moeten hebben. En dat we meer zeggen, we hebben altijd alle liefde en vertrouwen en steun krijgen. En die mensen die altijd dat heel simpel, maar als je van squallen tussen gaat, dan zie je een bakje thee. Zo, dat is gewoon het hele simpele, want dat is denk ik heel belangrijk. Voor de basis, hè? Ik denk dat het de basis is. Ik ben net zo conservatief, maar op dat gebied ik wil iets conservatief. Dat maakt natuurlijk dat de harde met mij werkt zo trouwens, maar
dat er dan in is en dan kan je een verhaal even kwijt. Dat je gewoon aandacht krijgt, liefde. En mensen die praten vroeger altijd moois. Ja, dan praat ik eens vol. Die waren wel beschuldigd. Wat plaats op dat maar die man. Maar ja, dat is ze gewoon altijd. Is het zelf heidwijs, wel? Ja, nou, op dit moment net. Ik denk wel, ik denk wel een leuke hardwijze. Denk ik, want dat weet je nooit zeker natuurlijk. Maar het hier wel ken, gebeurde ken, op een bepaald moment is net gebeurd en dan ben ik op zich wel blij om. Is het gewoon domwijs een randtoeval? Ja, nou, het is nooit van mijn doel geweest. Het is net zo dat ik denk van, ik mag beslist meer hebben, want dan gaat mijn lijn terug of zo. Dat zou me niks. Nee. Bovendien, als je helemaal uitevalueerd bent en ik zit op het hoogste niveau, dan kan dan beter. Dat is normaal dat je steeds verder evalueren. Dat gebeurt me maar net. Nee, maar Hoe zet het direct? maar het kan een droom wezen om met jou roeren met een bakje thee. Dan zit hij Sytse. Nee, nou weet je wat is het? Wat bij mij dan het meeste dat was het, is dat ik de wereld momenteel net echt. Ik ben heel positief ingesteld. Maar ik ben blij, ik zou er wel nog in zitten van mijn band. Want ik ben net tot 24 jaar geweest. Dus ik zet er wel uit. Ik zou morgen alle organisaties naar een prachtig leven gewoon. Maar had ik mij nog niet in, had hij nog bijvoorbeeld nog eens 5 soorten zien, weet ik wel. Nou, dat zou me dat wel zwaar genoeg maken. Maar ik vind de wereld gaat net een goede kant op, zeg maar. Zo naar uw jeugd, die hebben 80. Maar een prachtige titel. Maar die win ik donker. Ja, maar er is nooit een bom vallen. Dus het wel goed kan. Ja, dat is absoluut nooit gebeurd. Het is nooit gebeurd. En we hadden toen ik dat Iran op een bepaald moment moeilijk, die weer in de wal. En dat bommie, dat we toen nog echt de Koude Oorlog geweest. Wij zijn echt een beetje maar Rusland. Rusland was een grote vijand. Ik zie op Brezhnev op televisie nog steen te zwaaien van we komen. Ja, maar we wisten met zo'n mooi zo hier. Wij wisten ook wie Brezhnev en wie. Wij wisten toen van mij meer dat ze Sint-Wurg werd. Ja, dat is wel waar Poetin is, toch? Dan weet ik niet, dat ze als vregers van Napoleon, dan kennen ze dat wel. Weet ze eigenlijk wel net in welke tijd dat wie, hè? We gaan waarom bij het Dockumer. Waar had de naam betocht, Dockumer Lokaeltsje? Dat weet ik niet, dat is waarschijnlijk dat we een heel veel naam opnamen. Het wie een tijd dat we van die garage rocken en wie uit Amerika hebben heel veel bands totdat we een country beïnvloede bands en rock, maar dan komen we trein vaak uit de gumclub die Ghost erin of zo. Dat moest we gingen toen echt met de spoken in en met het Dockumer Lokaeltsje in een trein. Dat beetje dat idee weet. En dat is wel een hele pattern, maar wel uit werk het wel blijkbaar. En Friesk. Ja, dat wie gewoon een. Hoe kwam je hem? Dat weer voor u. Dat weer het idee wat we gewoon hier. We doen gewoon in het Fries. En het leuke van het in het Fries zeggen. Dat is wel uit je eigen omgeving uiteindelijk. En dan had ze het automatisch oren dingen als het in Engels was. Ik ben niet eens, maar Killing Joke, neem ze maar op. Ja, dat wie natuurlijk. Van de Clash. Ook een helft van een van de eerste New Wave-achtige bands van Pieter Wilkes. Ja, die zit erin. Maar verder weer een eigen. Van verstaligheid weer helemaal net iets wat wij dingen. Je muzikale omjouwing weer Engelstalig. Ja, maar wist wat het is? Het gaat om de muziek en wat staal je. Wat is het? En dat is voor jezelf en dat komt tegen goed. Dat wie wel is eigen. Ja, het is wel een mooie taal trouwens, mooi dat is Nederlands. En het ligt wel wat op Engels, dingen. En dat we gewoon betocht in het Friesland, denk ik. En dan zitten we met het Skipstrand. En uiteindelijk strandt het nooit. Nee, maar ik ben echt een voorbeeld hier. Ik ben er zijn maar in document in die tijd. Een van mijn favoriete bands wie de Stalenorgels. Ja, maar die ben van mij oprecht omdat ze us komen. Ja, bedoel ik. Die kwamen pas daarna, denk ik. Die kan dat nooit. Wij zijn een van de eerste die dat echt hele vreemde muziek maken, maar Friestalig, denk ik. Ik kon niks vinden daarvoor. Nee, ook al dat weet ik een beetje nieuw wachten van die zelf te maken. Ja, maar daarna is het net zo. Nee, en dan weet ik maar in heel even een singles. Nee, helemaal niks. Op het alternatieve gebied net. Nee. En toch ben je op een gegeven moment landelijk. Wij hebben meer van altijd Boedenfriesland spelers in Friesland. Maar toen zien dat we nooit doen. We spelen in Middelburg, Tilburg, Utrecht, Oerl. Ja, ik ga maar in Friesland. Maar dan maakt het die lui niks. Als we weer in Middelburg, dat is echt aan de andere kant van Nederland, toch?
die lui, ja, dat blijkbaar, ze verzinnen niks van, maar het maakt het niks uit. En want ik zie nog een mooie filmpjes op YouTube. Maar, dat je me ook kon worden bij de VPRO. Ja, dat vind ik heel prachtig. Helemaal vreemde uitspraak van mij. Ze kon net altijd goed uitspreken. John Peel hier, dat ik nog wat de moeite maken. Want die had dus ook wat draait. En dat weer natuurlijk voor u zo'n hele eer. Want dat weer is het voorbeeld. En ook het voorbeeld met een grote inspiratiebron. Ik word de poks van i.v.m bijvoorbeeld. Maar die net altijd makkelijk, wel heel vaak verkeerd spelt. En zo had hij op de posters. Maar dat maakt het niks. Uw taal is dan net zo belangrijk. Het is wel belangrijk in die zin van de zangers wel belangrijk vinden. Maar het blijkbaar maakt het net zo fluit. Dat die teksten, ik vind dat Peter die een hele mooie teksten schreef in het Fries. Dat ik die van net ook een Fries ging, dat van de grijden en een wijden en een gruto op het land en zo. Nee, maar dat is waarvoor stiet. Ja. Dat is een keer wat oors gebeurde in die teksten uiteindelijk. Voor de per weken verleden had je hem nog jet op Radio 2 bij de Spijkers bij Koppen. Mooi dat we dat eruit waren trouwens. Ja, maar je wint. Nee, we spelen live. Ja, dat we vroeger hadden we dat met de VPRO winnen gewoon een waanzinnige middags live. Hè? Hier hebben we gewoon een Yellow live. Of was het met die bij op Hilversum 3? Ik kan ze nog net meer vaststellen. Dat komt toch, maar nou, dit weer wel mooi dat zij, dat is mooi hier. Of zij, die blijft van Spijkers met Koppen, maar dat is, ja. Wat ik me afvraag is. Hier een 80, VPRO, op een gegeven moment John Peel. Je speelt goed op de feestje. Je hebt zelf vast een heel verbaasde blikken. Hoornhas of wat ik dit. Ja, maar ik wil. Dat ze echt. Dat valt me nog op dat een hele wat lui. Dus we hebben gewoon naai publiek, zeg maar, naai fans. Maar daar ben ik nog echt luid van te in. Die praten vinden dat weer bestaan. Maar ben mensen dan lieken verbaasd over het Dockumer Lokaeltsje als 30 hier verliep? Vreemd genoeg wel. Die hebben we toen natuurlijk nooit zien, maar we zijn best wel een unieke band live. Het is een hele overweldigend van heel wat lui. Toen waren wij vrij normaal, maar we maken echt orenmuziek. Het is echt orenband. Het is niet rock, het is net dit. Ik speel heel vreemd gitaar. Ik ken helemaal geen gitaar spelen, maar ik doe iets wat ik zelf in het Noord spelen kan, dat scheelt. Maar het is gewoon een hele eigen benadering. Met toch een hele eigen geluid. Peter, Mosje, Bas. Het is gewoon een unieke muziek. Met toch het elke keer wel weer verbazingwekkend is. Speelt ze noemen wel eens het twakje hetzelfde of net? Of zit er altijd... Ik net. Nee, bepaalde nummers. Nee, deze plaat, die laatste. Dan woonde ik wel een beetje waarom nooit beginperiode. En ik zie het wel wat erin toen we opnamen. Ik wist eigenlijk net... Wie net helemaal vrij weer. En dat maakt vrijheid, dat is een hartstikke leuk mooie muziek, maar het is soms ook alleen maar angst en jagen. Want daar namelijk helemaal het mogelijkheid. Doe ik wel de bocht uitzitten, maar Peter en Frits moeten die wel volgen je dan. Live zeker. Ja, weet je wat dit is? Ik ken de bocht in, maar dan binnen we bepaalde afspraken op bepaalde punten, dan heb ik het goede akkoord. En dat is dan altijd, dat klinkt het heel mooi. Dus, dat is gewoon, maar dat is net, weet je zelf, het blues of zo. Die blues spelen, een blues kan iedereen spelen. Maar de blues kan net zoveel mensen spelen. En als het een beetje op die manier is, en ik denk dat ik een soort bluesmaatje op die manier, dat het gewoon puur mijn gevoel is. Dat ik een gevoelsgitarist ben en ik get net zeer om akkoorden. Die soort vermoord die vreemde dingen door de kruis van hele vreemde situaties. We praten straks verder. We gaan eerst nog even een opname draaien van de Frozen Land All Stars. Ja, dat is ook leuk. Dat is ook wel een titel in. Ja, dat weet ik dan uniek gebeuren. Ja. Dat is goed, hè? En tot die boom. 1, 2, 1, 2. Ik zit met mijn oorteken. Ja, dat zijn we. Maar we gaan maar in nog. All of them super troopers standing right over there. Take this music in your mind and get ready for the Frozen Land All Stars, man. Watch me now, what do me say, what do me say, what do me say? Me say, Lord say me never did I warn you. Oh Lord, me tell you. Lord say you got to be a gangster. Oh Lord, me tell you. Me say where me a come. Originality standing up front. Me say we are the Frozen and all start making the music you want to hear. Lord say me never did I warn you. Oh let me tell you. Ja, dat is de Frozen All Stars met Raga Clinch. De Frozen All Stars, dat is een mooi verhaal. Ja, lees even nu dus wat. Dat we in die tijd, toen hier die platenzaak, Sound. En de Mountain Madness, Sytse van Essen, die hier toen Oldstar, die kroeg.
En dat weer zo, dat weer een connectie op een toerneer. Want al die gabbertjes die dik bij hem kwamen, die kwamen ik bij mij in de winkel. Natuurlijk om een plan te geven en kaartjes te geven. En ik wie in eerste instantie volle met een alternatieve punk en metalwinkel. Dus dat wie ik wel even moest even wat beetje ompielen van het komt er goed tussen alle groepen. En ik zie ze altijd hetzelfde. Een gabber is voor mij hetzelfde als een punker. Het is altijd wel een beetje anti-maatschappelijk. Ze winnen de hele dag en nacht. Dat is een punker wie dat, maar een gabber die weer dag en nacht weer die gabber. Ze beginnen helemaal van die muziek. Muziek wordt compleet waardeerd door de rest van de wereld. Uiteindelijk hetzelfde. Dus en dat probeer ik gewoon een beetje duidelijk te maken. En daar ben ik echt wel mee bezig. En op een bepaald moment toen... Ik kreeg steeds meer contact met Sytse. De mout. De zwarte. Sytse sound is Sytse oldstyle. Of zwarte of witte Sytse, ken ik. Ik vind dat nog wel mooi. Zwarte of witte Sytse. Maar goed. Op een bepaald moment toen kwam Frozen, dat festival. Wat een prachtig festival weer. Ik weet nog, ik zie toen ik in de organisatie van de vader. En ik zei, nou van jongeren wel willen. Maar ze punk delt zetten. Maar ze hip-hop delt zetten. En gabber. Nou, dat weer wat. Er zat wel uiteindelijk die in. Run DMC. Die spelen het. Maar ik Roughneck. Dus dat weer echt... van jongeren. Maar er werd weer nog wat commentaar. Heb ik uit om het Friesland zien dat ik wel hoe de janken toen in die tijd. Want dat komt al in het goed. Dus het mooiste weer toen ik weer. Ik vind nog wel dat er toen een paar met eerst een punken en gabber nou met dat die wie bij de Porsche helemaal in dag gewoon. En laten zeggen van die punkertjes eerst hakken. En die perfect. Het wie net te weinig meestal, maar het wie wel een prachtig festival. Er is nooit zo'n festival geweest. Er is in Nederland. Het werd die combinatie weer op die manier. Ja, er is een verklaring voor dat er relatief weinig mensen op houden. Het waar wie dat wie eigenlijk... en de slechte publiciteit uiteindelijk hier bij. Dat had best wel invloed op. Dan ben het dan mensen die zijn, nou, maar we net in, dat ze wel uit de hand in. En dan weer om het Friesland net helemaal oké in vinden. Maar ja, het is gebeurd. Misschien dan volgend jaar maar nog een keer hier. Dat hier namelijk een heel uniek festival werd kunnen. En ik volg meer street credibility dan een letter welcome to the village. Wat volg meer van werd heel wat lui mooi en bern in de gang. Die ik al volwassen werden. Dat we een beetje welkom to the village. Terwijl dat Frozen en dat wie echt kids. Dat wie echt jeugd. Waar zit die organisatie? Nou, Sjouten nou, dat weet ik nog. Kees ter Wisga. Ik zie het, ik was sowieso in de beginfase zit ik er heel erg bij, maar ik moest letterlijk spelen. Dus, en nog een aantal lui. Friesland Pop, zeg maar helemaal. Ik weet niet wie dit toen al bij zit. In ieder geval Sjouken toen. Die werd toen nog net consulent trouwens. Ik weet dat Kees de Wisk had in zit en nog een aantal lui. En die Kees die zit toen, ik ben onder Friesland, nee, bij Friesland Pop, wie dat. Dus ik denk dat Terwar, net als er wat lui erbij zat. Maar het idee is ook goed uitgevoerd op zich, qua bands. Dat is wel heel leuke dingen. Ja, met fantastische line-up. Ja, alleen dan gaat het watertje in zit. Ja, dan gaat het dan gauw mis. En dan wat slechte publiciteit die onterecht weer. Maar goed, dit zei zo, het weer een mooi festival. En een leuke beurten. En het weer wel een beetje wat... Ik weet nog wel dat het wel lukte. Dat het wel bij elkaar koe. Ik ben helemaal geen probleem best. Op dat gebied net. Dus dat kon makkelijk. En dat weer een beetje wat in die tijd hier dus die platen schaak. En ik vond het belangrijk dat die lui gewoon bij elkaar... Dat ze bij elkaar winnen. En toen van Frozenland... Toen dachten wij... Hey, met zo'n zorgen... Wij gaan even een project opstarten. Maar uit de gabberwereld... Dat weer een live van de Hit Squad. Dat is een hardcore producer duo. En Paul en ik, van mijn die shoot is het mooi. En dan gaan we gabber en ska en punk weer combineren. Paul Alma, hè? Ja, Paul Alma. Ja, Paul. Er is maar één Paul. Paul Alma. Ja, toch? Maar dat wie toen het idee. Dat is dit uitkwam. Dat weer dus hard dance geweest. Maar ik was weer in ik nummers werd gewoon echt dikke hardcore bassen in zitten. Kicks en... de kinderen dat we optreden hadden, was het best wel indrukwekkend van mij. Maar er zitten niet in lui dat wij op die gitaar om te rammen. Mouten met dus Sytse, die ken ik nog goed jongen. En dan zeg ik gewoon, dat weer is Paul, Sytse. En dan had ze al een front.
Nou, dan ben je eigenlijk oorlog als man, denk ik. Ja, dat gewoon als Paul en Sytse, dan leen ik altijd. En dan had de mout erbij. En dan zit er wat op het podium. Dan kun je het omheen. Heel uniek eigenlijk. Wie ik een van de dingen die ik nog net jaren dingen op deze manier. Waarom naar Dockumer Lokaeltsje? Want op een gegeven moment... We zullen weer naar de locatie, daar is ik alles maar begonnen uiteindelijk. Ja, Maar daar eindigt met alles in. Nou ja, maar waarom eindigen die eerste periode? Waarom ben je hem stoppen? Ja, Je bent het officieel stoppen. Peter die wie toen gewoon toen kreeg ontwerkt in dat weekend had dat in de muziek maar eens gedaan maar weer die pianist en hij maakte van me toen ik al dat die producties maken of weet ik veel musicals dat wie zijn burgerkijk hè en hij wie wel een beetje bang voor het rock'n'roll leven denk ik maar dat maakt het veel uit het is zeg gong dat de gong is en dat we nou hebben dat kon alleen maar als we stoppen in als we net stoppen in dit nog net in. Dan ben ik wel mooi. We hadden dadelijk weer oppakt met wie wien. En toch de ontwikkeling. We hebben letten, dat is op zich wel mooi vond ik. Maar baalde ze ervan dat het stoppen destijds? Of wie het gewoon... Peter die stopte trouwens ook mede. Omdat hij toen ik maar lul begon. En dat vond Peter heel goed. Ik vond dat we daar verder maar moesten. Die missen het net samen, maar die in lul. Punt, is het trouwens, maar een punt erachter. Ja, Lokaeltsje. Ja, dat hebben we toen. Overigens. Ja, dat weet ik een mooi verhaal. Dat we toen nog een kleine prijs maar die en we werden toen geselecteerd op een bandje wat helemaal net maar muziek van u. Dat we gewoon van platen opnamen. Zo ben we eerst in de voorrondes kwamen. Maar daar heb ik nog woon uiteindelijk. En wie een goede band, hè? Die eerste platen vind ik prachtig. Mijn ene Sytse van Essen, Ja. Frits de Jong, Dat is ook van Lokaeltsje. Klaas Kippers. Ja. Dus eigenlijk wat. En P. Hoven daaraf, hè? Natuurlijk een belangrijk meer, Ja. ook een gitarist. Dat wie zo'n Engels, dat wie ik heel en wie wel goed en wie ik heel erg moeilijk zit in elkaar breeks en dat wie ik wel een soort locatie maar dan wel Engelstalig maar dan wat meer nummers wat langer. Nou, meer pop erin of zo. Ik vind het, maar wie toen ook heel goed ontvangen. Hoe wie dat zonder Peter te werken? Want dat wie toch een beetje Nou, dat wie op de zin het ramp. creatief is wel heel belangrijk voor de Dockumer Lokaeltsje altijd best. Natuurlijk, het is bij een lokaaltje. Dat is heel simpel. Dat is een. De hart is zo'n hele gespoek, een heilige drie-eenheid. Dat is het eerste nummer, dat aanspoek. Maar wij zijn maar strijden met de locatie en de ene is het vervangen. Had ik het u geen? Gewoon, dan weer het besteed niet meer. Frits het gewoon weer besteed niet meer. En Peter het gewoon besteed niet meer. We hebben al ergens aandeel erin. Peter die maakt dan wel de tekst, maar ik ben heel vaak geïnspireerd met zo'n verhaal van mij. Dat ik dan met dingen met toch die de frosketrol op deze nijplaat. Ik eet al door de frosketrol, die zit op een froske. Dat weet net iedereen, maar ik weet het wel. Ik denk als ik het zie trouwens, ik wel. De frosketrol. Mooie trolletjes. Ja, daar haal ik wel eens inspiratie uit dit verhaal die dan je hebt. Peter is er heel goed in en dat dingen oppikt. En dan maak ik er een tekst van. Ben je maten, Peter, Frits doen Ik ben goede vrienden. en de Dockumer Ik Lokaeltsje? zeg beschouwen is als hele goede vrienden. En daarom ben ik blij dat ik met meer maar zo omgeef. Hij werd in Pijntijd, dat komt in de Duitsland, maar toen ben ik het niet meer. En Peter en Frits zitten in Amsterdam, dus je kamer kan net heel vaak zien. Maar ik ben blij dat de orde van het 4 uur, nou, dan is het gewoon wel heel bijzonder gewoon. Dat je dan diezelfde enthousiasme, dan ben je aan het oefenen en dan is het hartstikke leuk. En dat ding Ja, maar je hebt een bal bij kort, hè? Ja, een bal. Ja, geschiedenis. Ja. Die past een beetje op elkaar, of net? Ja, ik ben wel een oorfiguur, dus ik heb wel een oor. Ik heb een oorkaliber vriend erbij. Ja, ik ben wel vrij. Ik ben wel. Dat is natuurlijk. Zij winnen wat gymnasium. En ik heb dan wel. Dan komt ik tot ik in de hardcore zie. Ik ben eigenlijk wel oren typisch erbij. Ben Frits en Peter altijd het gymnasium bleun dus? Zeker zin wel, ja. En ik had, ja, zeker zin wel. Dat komt ik omdat ik een jongerenwerker geweest ben. En, hoe kan je te lonen? Wat? Jongerenwerk? Ja, via op een bepaald moment toen wie dat voor mij in eerste instantie via de uitkering. En toen kwam dat de software een lui. En daar wie ik ook geschikt van. Daar wie denk ik ook geschikt van.
En dat was meestal, maar dat luidt een hele overhaal. Ik heb nog net wat aan. Dat weet ik net net al, maar goed. Ik weet ik wel eigenlijk goed in. Hoe is dat ding? Wat? Jongerenwerk. Aantal jaren. Moet er best wel met zo'n bus hier door de stad west, hè? Nee, dat weet wij net trouwens. Dat weet mij net. Dat weet die Orenstichting. Dat weet toen in die tijd. Die is 2 stichtingen, hè? Stichting Welzijn Leeuwarden en wijkwerk. Nee, ik ben er met 12. Die concurreren niet met elkaar. En ik zie dan een beetje meer bij de rebelsen aan. En dat ging heel goed. Wat wie die... Op die manier had ik trouwens Ronnie, werd ik later maar speling in. Dat is heel belangrijk. Ja, daar speelt nog ja, bij. Ja, daar speel ik nog steeds bij. Ik qua band zelfs. Maar wat wie die doelgroep? Wat wie die cliënt? Ja, wat is nou een jongerenwerk? Dat is... Ja, in principe begint het. In principe was het zin. Officieel is het eigenlijk van de middelbare kwaliteit. En dat verandert die mensen heel snel. Maar de middelbare kwaliteit. Maar je begint eigenlijk wat je zal een beetje pakken op levenskwallen. Dat ze dan wel kennen. Maar je had de spijblaas, de omhangers. Toen had ik de ja, dat wie toen in die tijd wie dat het jongerenwerk. De depri-typetjes, maar toen had ik de hooligans en de kookspullen. Ja, wij in wijken ontwerk. Dus dan is wijkafhankelijk zeg maar. En dan hier ik het nou zelf. Wat meer hangjeugd denk ik wel net. Ja. Hangjeugd. En een keer op een paar moment ging dat die ik zelf een beetje ontwikkeld. En dan is de krakers en zo. En dan ben ik al van jongeren. En die zien overal. En dat is wel een apart type. Dus dat nam ik, dat wie dan van mij een soort wijk. De kraakwijk. Weet je? Nou ja, dat bedoel ik. Binnen die jongeren dan had je al je verschillende groepjes. Ja, en het vervelende is natuurlijk. En hier is ik de alternatieve groep. En daar waren nog wat verdienen. Daar ben ik toen wel mee bezig geweest. Toen net helemaal nog. Dat is bijvoorbeeld een groep die bij elkaar komt in verschillende wijken, maar die hebben nergens een plak. Terwijl die horen, wat je zo, ik heb maar even het raam in gaan, dan moet ik wel een klein klaar zijn een plak aan met hem zitten kennen en zo. Dat zijn we in Nederland. Dus ja, wie een hangjeugd. Dan winnen ze nog een probleem en wie dan een jeugdzoos en dan praten ze mooi en dan kon ik goed met ze praten. Is toen een verste MO, een modus operandi, hoe het met dat soort kids omgeest? En dat bij mij zo natuurlijk. Ze denken eerst wat dit dat voor figuur is, hè? Oude jongeren. Wij kon maar niks schelen, weet je. Dat weer toen. Dan weer toch een paar mensen van. Nou, de zwerver nemen ze weer wat voor mooi. Dat is een geuzennaam, hè? Maar ze wisten niet. Op een paar momenten jongeren gaan altijd kleren. Dan maar wetten verknoeien. Dan pak ik gewoon een glas wetten. En zei, maar mag ik gooien, jongen? Over mijn kop. Of ze tien minuten hollen. Zei maar, dan kan je nog een boom. En dan zit ze die onderschieten. Hè? Ja, dan had het van hun geen zin meer om te kleren. En dan werd het zo, oh, deze die had ik aan. Deze ken ik 40 keer alsof die toch is, hoor. Dat wil ik het. En, wat ik had belangrijk weer, hij draaide in die tijd in de flankier. En dan weer bijvoorbeeld uit Huizen weer een aantal jongeren. Die kwamen er toch, de jongens altijd, die gingen vrij petit fit, maar van ze fit gingen, zie je eerst altijd te blauwen in een chill-out, die weer dan. Van ze fit gingen, dan gingen al een paar hardcore nummers van ze draaien. En dan een connectie. Muziek weer heel belangrijk. Is altijd heel belangrijk geweest bij jongeren. Koest toen ik echt wat met die jeugd. Kost hun ergens verder inbrengen? Echt ja, wel dingen dat ja, mooi. Dat je dan zo'n jongen wat heeft helemaal. Bekend zie uit een bepaalde familie. Ik bekend zie die gewoon echt altijd ellende hier een probleem maken. Dat wie op een paar momenten nergens bang voor wie we zo. Zo'n 100 man in de hoorn zitten gewoon en nog wat zin op. Maar toen. Iemand draaien, maar DJ'en. En toen die man een DJ-wedstrijd, dan had zich zenuwachtig en benauwd. En dan weer hetzelfde jongen, wat gewoon op de 20 uur zin gewoon erbij zo. Maar dat hij zijn derde keer Janko, dat is mooi. Dan hij een passie bij hem loskriegen. En bij Ronnie weer dat ik zag. Ronnie Prins, nog een hele goede vriend trouwens. Maar die had op een bepaald moment de gitaar in. Dat ik weer jongeren werken in zijn wijk. En zijn die nog wijkvoorzitter of voorzitter van het wijkbestuur. Ik ben hier al heel gauw aan bouwen. Dan had ik op een paar moment een gitaar in die net is van mezelf hier trouwens. Dan kon die, dan kan hij een gitaar voor je. Ja, ik hoorde die gitaar. Dat kwam je dus letterlijk naar later. Toen kwam we op dezelfde squal als die jongen terecht. Van mij die drivers. Dat is mijn gitaar. Maar ondertussen heb hij wel een gitaarspeling. Nou ja, dat soms met hele liedje dingetjes die het heel belangrijk vinden. En dat is jongerenwerker. Als ik in de wijk werk wist, dan had ze veel meer invloed. Dan had ze meer invloed dan als Stinks. In de feit dat ze besteedt, dat ze best geen invloed gehad. En dat zou dan een les ding. Maar je ziet ons over invloed, over positieve invloed jij hebt uitgeoefend op mij en mijn vrienden. Dat is zo.
dat is wel heel mooi. Het positief dus. En dat is het mooiste. Ik vond het ook leuk trouwens. Ja, dat is plaatszak gewoon. Ja. Jongerenwerker geweest. Vooral natuurlijk muzikant vooral. En, ja, dat viel DJ? Muziek, want dit was ook het belangrijkste. Verder maak ik het ben ik op een paar momenten vond ik het al even best. Maar muziek is altijd het belangrijkste leidraad geweest in mijn leven, vooral in top te bewijzen spreken. Had je ooit proberen om een vaste baan? Nou ja, dat wie er maar jongerenwerk, die hadden toch een kantoorfabriek of wat dan ook te doen. Wat dan? Ik bedoel, had je ooit overwagen om een vastbaan in bijvoorbeeld in het onderwijs? Nee, op een paar momenten, maar dat is een heel apart verhaal. Dat had ik net zin om nog helemaal in de game alleen maar zo stellen. Op een bepaald moment ging wat jongerenwerk gewoon 2 keer hier in Jout en die Snits. Gewoon net doen dat mis. En dat wie voornamelijk om de overhead zijn, maar de directie of de lui die de baas binnen, die dan dat ontstaat een probleem die net terecht winnen voelen. En dan denk ik dat ze net terecht winnen. En dat kwam het mis. En toen ging ik op een paar moment zeggen, oké, klaar jongens. Ik ben er klaar mee. Dat komt me net nog een keer. Ik zie er geen zin meer in dat ik nog een keer. Want ik ben heel loyaal en ik wil me er 100% voor inzetten. Dat ik net een keer vanuit waar dat ik zit. Toen dacht ik gewoon muziek bezig. Want had je een opleiding volgen van jongerenwerker? Nee, ik heb een leraaropleiding aardrijkskunde, gezondheidskunde. Had je die al maken? Ja. Dus dat bevoegt iets? Ja, maar op een bepaald moment had ik er niks van in. En dat niet te maken. Nou ja, ik kreeg toen het jongerenwerk. Dat vond ik eigenlijk wel leuker. Want dan maak je ze namelijk in dat zin te krijgen. Dat is wel mooi. Dat is een burger op een hele orde manier om squallen maat zeggen. Maar ik hier toen bij stages. En ik was. Jeetje, ik ben goed dat ik hier net les jou. Maar ik ging net het probleem met de jongeren doen. Maar net met de scholieren. Maar mijn oren leraar. De wist zo'n leraar die houden helemaal uit van jongeren. Wie met jongeren werk ik staan. Ik snit zo bepaald met de teamleiders. Vinden die andere jongeren, vinden die jongeren wel leuk? Nee, zei ze. Die moeten kinderwerk doen. Die jongeren vonden ze niks anders. Die gingen het hele pad, maar die kon wel terug in. En ik kreeg dan weer het probleem, terwijl het hele onterecht. Ik denk, ik weer een kleerman worden. Maar du was nooit voor de klassen stien dus? Nou ja, bij stages. Ik wil misschien wel een leuke leraar wezen. Dat misschien aan wat het is. Het is een gong dat het gong is. En verder maken wij dat net zoveel. Ik ben heel tevreden verder door alles. Ik kan nooit een product verzinnen. Maar ik heb een hele platte dingen tot me krijgen. Ik bedoel, op het moment dat ze optreist. En dan komen de meisjes naar die tafel. En die zijn te kijken. Want ze denken, ja, niet zo'n mooi concert zien. Om nu al concert van het jaar. Ik neem het maatje van de morgen, mijn lokaeltje. Maar ik woon met Kaydee. Dan denk je van, nou, dat is net yield. Maar dat is misschien nog een volle belangrijke. We hier door Ronnie Prins, die best via die jongerenwerk Klinkhamer, has hem geholpen. Intussen ben je Maarten, maar ik echt dikke vette vrienden worden. Ja, maar ik muzikale partners in crime. Met 2 groepen en dan gaan even naar het duo Nothing. Ja, dit is een nummer trouwens. Dat is wel een vrij langzaam nummer. We binnen toen begonnen. Ik ben daar bijkamer. Hij die Nothing besteld, maar oren. En toen weer op een bepaald moment gewoon de bassist werd ik zo, val ik blijven in. En toen hadden we de drummer eruit gekopt en toen weer mooi met zwaan. En sindsdien ben we mooi zwaan. Prachtig. Helemaal op dezelfde lijn. En dit is een beetje een naaie idee van we willen wel wat extremer, maar dit is heel zacht uiteindelijk. Hele patten dit, maar je eruit, maar vergeten. Dan zeg ik wel goed helemaal grut. It will all end in pain. Every end is the same. Will I see you again? Can we still say goodbye? Every time I see you try, do you remember
We'll see you again. De officiële versie gaat dan nog een minuut alleen maar zeker terug. Maar dit is wat we nou doen. Ronnie Prins en Sytse van Essen. Die laatste Jerry hem nou, want die is hier te gast in deze aflevering van Noardewyn. Ik ken hem van Dockumer Lokaeltsje, van Klinkhamer en inderdaad ik van Nothing. Dit duo. Alhoewel, de laatste keer dat hij in de Noardewyn studio stier, wie dat bij Kaydee en de goodfornothingboys. Dat is dus net Nothing. Dat is Nothing plus een zangeres en dat is dus Kaydee en een goodfornothingboys. Ja, klopt. Dit is wat we een van de laatste dingen die we opnamen van Nothing. En Nothing weer altijd wel een beetje industrial. Geen drummer erbij. En gewoon een leuke muziekmaatje. Maar op een bepaald moment hebben we alles loslaten. We gingen ook gewoon dat doen wat we doen. En toen we dit nummer maken gingen. Dat is zo'n nummer dat we dan zei ik Ronnie van dan ben we wel helemaal tevreden. En het maakt dus gereed uit. En het maakt mij gereed uit. En handhouding. Wat nou wordt vindt. Dit is precies wat wij maatje moeten. En het maakt dus niks uit of het een oren leuk vindt of net. Dit is wat wij maatje moesten. Dit moest eruit komen. Neem je van dit soort nummers naar de studio in? Of ben je thuis dan nog? Dan ben je thuis. Peter. Ronnie die komt alleen maar iets aan. En dan... wat melodietje, wat qua gitaartoon, nootjes, dan iets dingetje. En dan ging ik dat uitwerken en dan geef ik het maar zwaan helemaal aanmaatsen. En dat werkt heel goed. Dat is prachtig dat je dat ik mijn Lokaeltsje thuis en mijn Nothing en mijn Kaydee. Dat is binnen 2 trio's en 1 duo. Ben we helemaal zijn alle neus al in dezelfde kant op. En dat is heel bijzonder. En heel mooi dat je dat hebt. Dat je gewoon met meestal samenwerken. Dat je helemaal, we hoeven net in discussie. Want we zijn helemaal mogelijk dingen. Treed je hem vaak op met Nothing? Op dit moment net zo vaak. Want het is moeilijk worden, hè, maar die bands vaak. En we weer nou een paar weken dus met Kaydee en dat we daar in de optreden. En momenteel met Lokaeltsje. Dus wat mooi van Nothing is, dat is geen project. Dat blijft altijd bestaan. Dus daar hebben we helemaal geen haast. Het is net zo van, het is horen, we houden hem op. Nothing blijft altijd. Als alles kapot is, dan is er nog één ding. Dan is het Nothing. Als alles fut is in de wereld, is Nothing er nog. Dat is het grote niets. Maar dat is ik echt. We zullen nooit stoppen. Als we nou een beetje spelen kennen, dan geven we dat wel. En dat is wel mooi. Want hij dus de TT, dan hoeven we helemaal naartoe. Dan hoeven we net snel. Wat er heel goed uitspreekt, en dat merk ik bij die als de toer Dockumer Lokaeltsje haast, is het enorme vertrouwen, was in dit geval in Ronnie haast. Hè? Ja, maar ik ben Peter en Frits, hè? Ja, bedoel ik. We waren in elkaar. En Kirsten en Kaydee, dat is vet bijzonder. Daar ben ik me heel erg bewust van. Als je een bandje, wat ik een band met elkaar had, en dat binnen de beste bands, dan is dat heel bijzonder. En dan moet je dat ik koesteren. Maar is dit voor jou die motivatie om te leven? Nee, mijn motivatie om te leven. Ik vind elke dag, ik get de kutten, vind ik dan mooi dat ik werken wil. En dat vind ik het leven. Nee, maar die heel even een prospect zit in mijn muziek. Ja, maar dat is gewoon, dat zie ik werken en dat is zo. Maar dan komt het, muziek is ook emotie, toch? Dus er zit nogal wat... En ik vind het net te moeilijk te doen, maar het is gewoon, dat is dat. Muziek is altijd heel belangrijk. Het is een platenzaak. En daar vaar ik nog in een organisatie, maar een Green Day hebben we toen bijvoorbeeld uitzet. Dat we dan met buiten een organisatie om. Maar we hebben alle aspecten naar. Wel die van de muziek trouwens, dat klopt. Ja, dat is dan iets wat mooi vind. Dat is mooi dat je dat dan niet bang kennen, toch? Dat je daar dan maar bezig worden kennen. Nee, maar ik kom niet nog al 30 giertje in of ja, we verloren net zo vol. Nee. Hey, dat is het trend. Uiterlijk bol, we denken. Dat is natuurlijk zo. Dat idee dat heb ik dat het net zo vol verwoord. Nee. Maar dat nog steeds diezelfde drive weer. Maar die ik lieke enthousiast nog. Maar ik net in de verwachting naar meeskent daar bedoel ik. Nee, hoe bedoel je dan? Die band is hier met Dockumer Lokaeltsje. Die is nog steeds Lul. Ja, Lul, dat wie een band dat kun je op een paar moment. Ik ga die mij maken, want mijn broer wie dan wat. Ja, die wordt die. Dat makkelijk voor je. We hebben Bjerre. Iets van een rol voor een manager te spelen bij Klinkhamer. Dat is volledig misleren. Ja, maar het is wel mooi dat je met die aan. Maar ik zie die nog met hetzelfde oergave in de klaarkamer
omgaan met foppen, met Sjoerd, met Klaasje. Sjoerd, dat is heel belangrijk. En maar ik zou die al 30 hier... Dat is dan Het gaat hier om de mensen. dat is dan ook mijn team, hè? Ja. En dat team is heel belangrijk. Je bent een soort team wat gewoon iets delt zet. Maar ik en ik weet daar heel vaak wel een drijvende kracht in. Maar is dat voor de reden om buiten te komen? Nee, maar dat is dus, dat ben een hele vrienden wel, nee, maar meestal om je heen. Ik vind naast de omgeving heel belangrijk. Dat dit meestal niet om je heen hebben. Dat is misschien wel het belangrijkste. Maar de reden om zin dat ik gewoon, want ik mag graag alleen wezen, dus dat zou het zeggen. Maar dan is er nooit in, hè? Als ik alleen ben. Maar dan ben ik heel rustig. Dat weet de mensen niet, want dan missen de namen net. Ben je gelukkig? Ja, ik ben super gelukkig. Ik had het ik nodig om op te laden. Maar ze nog wel even alleen wezen. Of gewoon even dingen van mezelf dan. Maar met mij mag mensen altijd op bezoek komen. Door zit altijd in. Letterlijk. En, maar had ze weet ik dat ik zo'n bepaald manier... Ik ga naar boom toe, een film kijken, we gaan even zo van... Dan dat vind ik helemaal. Maar ik had het ik nodig dat ik gewoon meer afzonderen kan. En even tot mezelf komen. Wat zei je als een jersemiet? Kist toen net? Wat? Nee. Maar ik had wel heel schoon geen relatie meer. Had ik helemaal geen behoefte om. Want eenzaamheid, dat ken ik net, nee. Alleenig wezen is nou lekker. Maar het meeste om je heen is ik heerlijk. Ik ben een sociaal wezen, het meest min sociaal trouwens. Ik ben sociale wezens, toch? Dus dat is normaal menselijk. Ja, beide nodig. We gaan nog even een stukje van Nothing draaien. Want toen zei ik, dat vind ik wel belangrijk om dat oren noemen. Ik dit even. Ja, dit is even een edit van een oornummer. En dit is een compleet oorgevoel. Maar wel heel, net iets compleet hoor, maar dit is een hele oren. Nou ja, die hebben we even. Ja, normaal wordt het nummer langer. Dit is Nothing en Moroseness. Dat is wat weet ik, een heel mooie vertaling had het. De quality of being happy is dat is heel pad. Maar dat is wel een heel mooi woord. Moroseness. Maar dat is dus over de kant van, ze krijgt weer dat alleen heel relaxed. Komt het ik nooit op gang. Hier ramt het helemaal alle kanten op. Even dat het echt gewoon dat het een inbrok herrie is, maar ik get wel weer om naar zo'n mooi stukje. Dat is wat Nothing Wezen kan. Hij weet nog aan de andere kant een hele vrolijke kant, maar die kennen we nog mooi in Kaydee kwijt. De leuke koffertjes. Ja, wat ik helemaal hoor. En dan komen we straks nog wel even te spreken in de studio. Mijn leuke Christnoemers trouwens. Ja, dat vind ik leuk. Wij luisteren zitten het proteinij. Welke muziek momenteel? Is het old school of... Ik wil eerlijk zeggen, dat is iets wat... Ik ken ze nog ontdek ik wel eens een keer iets en denk, hé, dat is te kijken nog, maar het oude jelle hier net zo vallen trouwens. Maar ik vertellen, dat kwam mooi. Ik kan heel veel muziek, die zegt een hele brotte. Maar ik maak je meer muziek dan aan luisteren. En ik luister vooral naar dingen die ik maak, daar ben ik mee bezig. Ik kom net hier zo volle taal aan muziek. Ik ga momenteel geen auto, dus ik denk altijd lekker in muziek luisteren, vind ik heel mooi. Maar als ik een mooie cd's spelen les nog, dan kan ik mooi een cd's luisteren. Maar thuis kom ik heel vaak naar die van taal. Dan ben ik vooral bezig met nieuwe dingen bedenken. Mooi muziek maken. Wat bijvoorbeeld de plaat van Dockumer Lokaeltsje, Trump in Makken, ja. Laat je Varus. Die is clear. Je bent nooit lonings, nooit spelen. Ja, dat spelen. Ja, maar dat denk ik heel vaak naar luisteren. Alle muziek van mezelf kan ik heel vaak naar luisteren. De hele patten dan. Dat is... En hoe luistert naar deze plaat dan? Nou, echt maar zeer veel genoegen. Dat ik denk van... prachtige plaat. Zeer tevreden. We gaan een tijd tot een opname. De opnames komen zo makkelijk. Waar ga je hem opname? In de Katzwijm Studios ergens in Holland. Ik weet niet wat weer, maar het maakt niet eens veel uit. Maar ik zie er wat zin op te zien, omdat ik net helemaal wist hoe het nog komen zou.
Maar ik gewoon als een te laag helemaal. En zit ik hier nummer op dat prachtige nummer Moord is verkeerd. Dat zie je wel op een lijst. En hier naar nooit spelen. We wisten niet naartoe de grens doen. En wat spelen en wat Noordwest spelen. Door 24 seconden. Maar het is een prachtig nummer. Dat soort dingen. En dat een jaar denk ik, dat is hoe mooi kan wezen. Je maakt je gewoon iets op dat moment en dat is klaar. Dat is een nummer. Wat zie je de nummers al screun van de voren? Nee, dat nummer dat is helemaal niks. Nee, maar alleen maar de titel. Nee, maar die oren bedoel ik. Ja, dat is van de vader. Is het wel, is het wel al. Ja, maar dat moet oefenen. Ja, maar ik in de man tot de mogelijkheid niet met de gitaar. Op bepaalde punten. Nou, dan. Dus dat verder heb ik gewoon. Wat wel ingestudeerd werden, want dat zit wel in elkaar. Het is net zo dat je alle nummers samen even spelen. Hoe zorg jij die zelf? Bist u eigenlijk een basspeler, een gitaarspeler of dos maar wat? Ja, dat is een beetje wel een moeilijke. Ik zeg, ik ben net zo muzikaal. In de zin van, Peter die is muzikaal. Op een bepaalde manier. Dus die jet wat hij kent spelen. Zo die kan piano spelen. Maar ik heb wel een orenmuzikaliteit. Ik ben wel heel... ik ken een hele platte muziek. Ik weet het een hele platte. Ik ben een hele platte... En ik heb hele goede ideeën. Ik ben een ideeënmuzikant. Ik heb ideeën. Klinkhamer heb ik een idee. Dockumer Lokaeltsje denk ik. Nothing ik. Ik heb wel een idee van wat goed is en net goed. Wat ik goed vind. Weet je, ik ben wel heel erg... op die manier ben ik wel muzikaal. Ik heb een hele platte ken gewoon. Als DJ weet dat ik handig trouwens. Dat gaan we nou net doen. Maar als DJ ben ik al wel inventief. Hij is nog wel op Lowlands staan, toch? Ja, vaak. Komt er nog wel eens? Ja, heel vaak in de Melkweg. Ik zie ook een samenvatting en ik denk, jezus, wat de fuck is dit? Ik vond het echt verschrikkelijk wat ik het zeg. Dat is zo leuk, al die funkers, die moeilijk Nederlandstalige shit, dat werd ik echt weer oprotten, zei hij dan. Echt verschrikkelijk vind ik dat. Dat vind ik compleet oninteressante klote muziek. En haast, hoe heet het? Blue Band succes, nee, Gold Band. Verschrikkelijk vind ik dat. Vind ik echt rampzalig. Wat is er zo verschrikkelijk hoor? Ik vind het helemaal niks. Het klinkt kut. En die famke is altijd maar moeilijker doen, want ze het alleen moeilijk. Maar, en de rocker ken ze ik net. En ze kennen net echt interessante muziekmaatje. En dan hadden ze ja, vrouwen die maatje. Vroeger waren ik een interessante muziekmaker dan vrouwen. Sytse in de Banshees, de Slits, Björk. Die maakt me dat is wel stuk interessanter. Blondie. Debbie, oh. Ja, wie er altijd weer wat vrouwen in de muziek die wel boven alleen maar dat ze famke weer die er wel boven staan, zeg maar. Helemaal is het de botvis? Ja. Ik vind het compleet. Ik sta net wat mensen dat gewoon vinden. Als je zo'n Frans naam, hoe heet dat? Wist je dat? Ik heb zo'n Frans achternaam. Sommieu. Oh, jongen, ik keek wel. Toen ik jij dat een keer op de radio hing, en die is toch werkt weer. Maar toen dacht ik, dit kutmuziek. Toen zeg ik ze. Toen gingen ze zelf ook luid niet hebben. Ik denk, Jezus Christus, hij het samen had. En compleet oninteressant. Ja, maar werden in de jaren 80... Ja, maar dit is wel heel raar, hè, momenteel. Moesten ik beslist vrouwen op het podium of zo. Dat waar ik echt zo bij festivals. Ik ben bij de Welcome to the Village. Dat is alleen maar mooi aardig. Dat vind ik hartstikke mooi. Maar het is gewoon Wossenwesten met een man. Het is gewoon dat hele bandjes gebeurt, maar ze dan ik oor in steen. Wij begonnen ik als heel lieds begonnen weer. Hè? Dus als je vrouwen, dan zoen je dat ik op die manier die ontwikkeling traumaatje maakte. Dat ik meer bandjes krijgen. Nee, meer bandjes, ja. Dus je snapt wat ik bedoel? Er is een hele ontwikkeling in zat. En toen moest ik er niet in. Bij het gelijk trekken van de man-vrouw. Maar dan maakt die cultuur er ik wijs. Maar die is het dan net. Maar toch doen ze dat weer op die manier net. En dan maakt er niet wel een percentage niet op het podium zitten. Maar net al goed is. Ik vind het gewoon. En dat gejank. Dat Nederlandstalig muzikaal compleet oninteressant. Ergelijk zelfs. Maar werd er nog wel interessante dingen maken op oren plakken dan? Ik ben altijd lui die leuke muziek maken. Ik ben altijd lui die integer muziek maken. En op een leuke manier. En Goldband, die zal ik best nou. En vinden dat integer. Dat is ook entertainment. Maar het klinkt gewoon kut. Er is een idee, man. Dockumer Lokaeltsje, de laatste plaats. Trumpie Makken. Ja. De musical. Ja, als het hele Trump-verhaal, ja, dat vindt Peter mooi te vertellen. Daar heb ik geen zin in, want ik ben onder van Trump. Zo. Maar dit is wel een mooi idee. Mooi boordje erop.
Ik vind het een fantastische plaat. Een mooi hoes. Ja. Komt Peter dan met zo'n idee, jongen? Ja, dat we in dit geval weer dat dit betocht had in die zin van, maar in wezen is het altijd, die doet het maar al. Deze jaar zou dat Peter, dat denk ik ook, dat tegeltje, dat is een echt tegeltje. West. Dus dat had hij ook al, ja, dat is hoe geleerd uiteindelijk. Zo. Het was grappig, dus toen die rond deze tafel zitten hier, toen zeiden ze van... Moet net op Trump aan! Nee, maar dat is wat is. Dat hele verhaal, dat is hartstikke leuk, maar ik keer door Trump en net toen uiteindelijk net door mij. En die plaat iets aan, de Trump the musical. Ja. 1 en 2. Dan komt het woord Trump, dat is een foto. Van mij hoorde meest vies geschreven van de Duitsers. Wat leuk ik ze weer. Maar op een gekke manier best toen nou de rest van die leven en daarna verbonden aan Trump, omdat een van die platen had zijn naam gekregen. Ja, nou, dat is net erg. Nee? Maar dat zie van mij wel mooi in een van het interview. Dat Trump in Mackem steeds wijzen moest dan. Nou, dus ik ben helemaal Trump in Mackem. En die heeft er helemaal op de kop verkeerd. Zo. Dat soort uitdrukking wordt. Dus het is net zozeer. Het is meer het idee, dat zie je er dan bij. Van, het is gewoon een mooi verhaal. En dat is maar krijg goed gewoon. Maar het is een typisch een Trump-verhaal. Van een hele oplichter. Eigenlijk, Jacob Haasman, die vond dus dat het... Iedereen vindt me goed, maar Jacob hier een commentaar, omdat er maar een cd'tje in zit. Maar dat is dus eigenlijk zo, dat is ook typisch Trump. Dat eigenlijk gewoon lucht is. Zo, maar Jacob die de commentaar, dat is wel jammer. Of jammer, vreemd dat hij daar dan iedereen vindt het leuk. Of nee, maar dat een commentaar op aan. Terwijl er een hele goede muziek zit, wat je eigenlijk naar die zinpost gehoord zo mooi is het. Ik ben er wel vet trots op, maar ik ben op alle platen, alle muziek die ik maak trots. En Lokaeltsje, nou, dat is wel een heel bijzonder bandje. Ja, ik ben er maar, er is maar één, ho. En dat is het Lokaeltsje, dat. En dan hou ik erop. Nee, maar het was dan toch in. De rest krijgt even leeg hoe de moderne muziek, de vrouwtjes en de S10'en. Oh, deze wereld. Ja, S10 en dat kan nog een beer. Man! Nou, daar gaan we. Oké. Trump is heel logisch net die man. Nee, dat is net die man. Maar dit is wel het tijdperk van de S10 en de vrouwtjes en de Trump. Ja, dat werd dan maar met Trump trouwen. In Amerika ben ik in. Nee, maar Mike, viel je die thuis in deze tijd? Ik viel me altijd thuis. Omdat ik altijd meestal om me heen had, werd ik me thuis maar viel. Dat wat ik zei, die bands, Kaydee en Noardewyn, al mijn dingen. Daar zitten meestal om me heen. Dan ken ik de hele wereld om. Dan zit ik een soort bubbel om me heen en dat maak ik onaantastbaar uiteindelijk. Toch? Dus ik ken het. En ik vind de wereld wel moeilijk. In de zin van, ik vind de maatschappij, dat zei ik van sinds mijn 12 ben ik in staat van oorlog. Want dat zei dat ik altijd onder de oorlog voelde, maar wel in staat van oorlog. Dus dat voel ik al heel snel dat het net helemaal goed is. En dat word ik net beter op dit moment. Maar verder ben ik heel positief ingesteld altijd. Ik heb in zekere zin ben ik een heel positieve jongen, maar ik zit net goed komen op dit moment alleen. Maar het wel echt, de ras is iets verloren. Hast u er waarom om Friesland te verletten? Nee, want in de Friesland. Ik had even een DJ zoek in Amsterdam. Maar Friesland weer veel leuker. En veiliger misschien? Het is een heel belangrijk verhaal. En veiliger misschien? Ja, met twee dingen. Ten eerste denk ik de Skinse Lofje. Dit waren de meeste ronde. Dus dat is als provincie, als geografisch gegeven heel belangrijk. Dat we een van de beste provincies binnen op dit moment. Het eerste van het Roergebied al. Toch? Waar we eilanden. Dat is eigenlijk een hele mooie provincie. Gewoon qua geografische kenmerken. Ja, maar dat had hij hier net houden. Nou, nee, maar uiteindelijk is het wel iets wat wij. Wat ik dan wel mooi neem. Dat neem ik op een bepaald moment. Ik weet dat een vriendin van mij die het altijd heel erg van gezondheid hier. In Amsterdam ben ik gewoon. En dat ik een merk kreeg. Ik denk, dat moet dom. Dan zit je altijd zo'n gezondheid die janken. Dan is die net opgroeien in Amsterdam. Dat is gewoon namelijk een stik ongezonder. Maar goed, maar net de oren ding. Ik ben natuurlijk in Amsterdam. En in Amsterdam, daar heb je vriendjes. Die binnen alle jaren kan die op zichzelf besteden. Dus hij had bijvoorbeeld eerst zien niet. Dat is zelfs de techno, die techno. En hij is punk en hij is kraakpunk. Die ben alle druk genoeg om op zichzelf te besteden. Mooi in Loud weer. Dat die zien ze net druk te knopen weer. Dus kies hele dikke mengsels. Daar komt de Vloosland Dalstad uit voort.
dat wij gewoon crossover. Gewoon omdat het heel natuurlijk weer, dan gewoon maar Macron. Omdat je ooit maar te weinig mensen kon komen. In een plankier in die tijd, er kwam alles. Dat zou alles nog in. Dat er echt al. Er is crimineel, houses, metalui, alternatieven, alles is met trommen heen. Dat is kruisbestuiving. En dat weer, eigenlijk is het volle meer vrijheid in Friesland, wat muziek betreft, en meestal totdat ze al die invloed is, dan in Amsterdam. Amsterdam gebeurt een hele platte, maar het is veel te volle. En ze is altijd heel erg, Sintjes kan heel erg benauwd wezen. En dat is het grote voordeel van Friesland. Maar dat wie? Dat wie altijd wat? Zo snel voor of hing is heel bot op Friesland? Nee, ik ben niet in Friesland en ik zit op dit moment zo net weer de weg ooit ben ik woon. Ik moet net denken dat de stad ben. Dat ben hier nooit te oud van in de zin van dat als je in de stad bent is het leuk dat je jong bent en gewoon altijd op stap willen. Ik ben hier nog vlakbij op Friesland en wezen hier een paar honderd meter verder. Op het industrieterrein, maar gewoon maar uitzicht op de Vroskepalen. Beter plakje kan ik het vinden. Dus eigenlijk het hele hier in een soort vakantiehuisje. Ik zei wat ik 1000 kilometer rijden en eerst in Frankrijk iets huren. Dat is gewoon zo'n minder leuke zeren. Ik ben hier bij de haven. Prachtig. Dat is ik belangrijk. Dit plakt maar ik Friesland. Ik kom er net bij. Ik vind de wereld wel leuk en wil wel zo meer van de wereld zien willen. Op dit moment, dat is dan die invloed gevallen dat je net financieel net een hele plot en net heel goed. Dus dan doe je het net, maar ik had er geen les van. Want ik heb ook genoeg om me heen wezen. We hebben intussen beide 50ers. Dik 50ers. Ik zit nog in de 60 gewoon naast hem. 50. Doet dat wat mij die? Zal leeft hij? Nou, weet je wat het is? Geestelijk, in die zin van. Vroeger dacht je, jezus, 58 is wel heel oud. Dat dacht je, dat is wel heel oud. Als je live van 58 bent, voel je niet heel oud. Maar de pers is dat je viel helemaal het oud dat je 58 binnen. Alleen je lichamelijk merk je dingen. Zodat er dingen verhoren. Maar geestelijk net. En ik heb altijd een hele goede connectie met jongeren. En met jongeren die muziek maken. Daar ben ik heel makkelijk in. In de oude kamerlijst, ik ben een beetje famke bijvoorbeeld. En dat ben ik dan echt, daar jerk daar wat van. En de manier waarop ze erin zit, nou, daar ben ik heel blij van. Dat zijn een prachtige dingen. Wat is jouw manier dan? Vrijheid. Het is een soort hippie muziek, maar dan wel dat een beetje de horen heeft. Een hele bepaalde houding. Die gewoon heel erg. Die vind ik wel inspirerend, zeg maar, dat ze lui. Die waren leuke filmpjes en ik was Jerlet en ik kan nog net zo snel pakken, maar dat ben wel hele. Dat soort mensen kom ik altijd wat zien. Dat we toen in de tijd van de homesick, toen die krijgt opkwam, ik zijn mensen die er helemaal blij van. Dat zijn leuke jongens, maar dat ze de waardering naar u trekken, dat zijn hele mooie dingen. Maar of is het net slim om order te winnen op deze Nee, want dat is een feit dat het gebeurt. Dan ging ik net moeilijk doen, want dat is vechten tegen de bierkaai. En je wordt ook gewoon, je wordt lichamelijk wat minder, maar geestelijk bleef ik gewoon heel jaar testen. Dat op een paar dagen bedenkt natuurlijk, dat zo kut wezen. Maar het gebeurt wel heel plot, maar goed. Het is. Via blow je dezelfde dingen leuk vinden en dezelfde dingen die tegen ons zetten en die best wel geïnspireerd was. En dat je die connecties nog hoort met jongere generaties, dan is dat wel heel leuk hoor. En dat ken ik blijkbaar altijd nog wel lezen. Die link kan ik wel lezen. Als een beetje op diezelfde post. Ja, dan geven we een hele verhaal. Nou, ik had het ook goed, maar dat weet ik maar behulp van een orenmanager, Klasland. Die had het toen heel goed. En ik ben een moment, zoek weer wat beter op mezelf passen, maar te denken. Maar dat gebeurde ook wel weer, want ik ben die inspiratie had ik wel gekregen. Maar dat is gewoon niet gebeuren. Maar dat is wel lekker, want dan ben je lichamelijk beter. Hè? En lichamelijk beter, dan wordt alles beter. Ja, het is weer tof met z'n 4 dingen om dingen door te zeggen. Dockumer Lokaeltsje, Nothing en Kaydee en de goodfornothingboys. Kaydee en de goodfornothingboys. Dat we op een bepaald moment kwamen we erachter dat het vriendinnetje van Ronnie, gisteren, dat hij helemaal jongen kon. In van de lol. Zij ging me toch om een kerstspecial te maken met twaan. En toen jij ik dat. En toen woonden ze dat ik hem mooie opnames maken in de buurt. Dus met helemaal geen publiek weer verder. Maar wel hartstikke lol. Ik zei, nou, dan ga ik ook met spelen. En dat weer het begin. Zij kent dus heel mooi jongen. Het is een hele leuke uitstraling. En het is een compleet oor concept als Nothing. En we al die horen met. Wij gaan Noordcover spelen.
Ja, we hebben wel koffers, maar dan net dat je alleen maar koffers willen. En dat doen we met deze band wel, maar we hebben vette lol, jongen. En we vinden het hartstikke leuk. Wij zijn geen drummer, maar gewoon dingen, elektronische drums. Maar dat maakt helemaal niks uit. We hebben wel een mooie podiumpresentatie. Liekt het. Mensen vinden het echt leuk om te zien. Dit nummer is ook een mooi nummer trouwens. Ik moet u bedanken. Ja, En welke nummer geven we de man? Dirty Old Town. Dat ken ik van de Pokes. Shane, maar gewoon correct. Dat is vorige keer die overleden, hè? Ja. De derde moeder denk ik even wat opnemen. Daar wie ik net vol meer van hoor, hè, van hem. Nee, maar het is wel maar zeer zo gewaardeerd waren. Die is dan als koffietje heel met z'n volle van oor. Dus. Maar dat is wel een. Ik denk dat ik wel een van de eerste fans in jou ben. Dat ken ik dat oors. Hast hem nog zo'n in Skaaf of net? Ik had hem in 87 van mij in Engeland zoen al. Dat wie dat die hier bekend waren. En toen werd het wel klaar. Ja, toen werd het weer helemaal te gek. Dat weer dan helemaal goed. Wie eindig helemaal oké. Dat wie de eerste platen weer kreeg uit. Dat was dus voor mij. Toen dat voor de eerste jaar dat ik denk, boem. Maar verzet me even nog, dit was mooi. Wij hebben een beetje meer wat langzamer die een beetje meer country zangers. Maar die hebben we even. Dank u wel. Het is een heel mooi nummer. Ik ga nog hem terug, we zijn naar geleden. Ik ken nog een keer. Zet hem alleen op. Wij maken nou eens een deel 2, oké? Ja, dan ga je nog veel meer vertellen. Hij maar hartstikke nog. Ja, dat hangt nou, joh. Dan ben ik geïnspireerd, hè? Ja. En deze van wat te vertellen. Wat moest je nog vertellen dan? Weet ik niet. Maar ik vond het alleen lekker dat ik even skellig over die kut ben. Zo. Dat vind ik even verschrikkelijk, vind dat, joh. Maar dan zet het nummer even op. Ik wil dat ze die eerst. Ja, wat is het laatste nummer? Ja, dan kan ze het wel opzetten. Ja. Klopt dan mij dus nog? Ja, dan kan wij nog wel even erop laten. Dan neemt ze het gewoon net op. Chique idee. Dan kan we tenminste echt ergens zo gehad. Gatsa! En wat is echt? Ik heb nog wel een verhaal van Klinkhamer en de huisverstuin, die we hebben net binnen wel hebben dat ding. Het binnen er wel aspecten die hebben we net doorheen, maar dat is misschien niet beter met mensen. En met Klinkhamer weer wel een heftige periode. Ja, prachtig. Ja, maar we zijn dat is de leukste kroeg dat we op optreden moesten. En we hebben toch heel Nederland aan spelen. De leukste kroeg is de beurs. Net kom je dan in en dan weer eerst aan een oorlog in de beurs in je favoriete kroeg. Dat is weer op zich een hele mooie tijd. En heel veel dingen beleefd. Ja, dat is een volle meer dan. Dat is een hele overhaal als dat je met een lokaaltje op staat binnen. Dan ben je met zo'n. Dat kon al in mol, jongen. Dat moest ik altijd doen over. Maar waarom had alles nou natuurlijk wel op? Maar dan ben je wel bands op een paar moment dan leven en bij zien. Die vond een beetje bang waren op je internet. Die hebben we net bij in de kleedkamer zitten. We hier nog wat een. We weer nog wel aanwezig. Uiteindelijk. Reputatie. Ja, de reputatie. Die zijn van. We zijn weer aanwezig. Maar we zullen nooit een rotzooi achterlaten in een. Dat is altijd op een manier. Dat hier nog. We hebben ons een keer. Dat vond ik wel belangrijk. Want je bent de gast uiteindelijk. Hè. Maar het kon dan tijdens dat gebeurt maar wel heel vreemd. Maar dat weer wel mooi tijd. En dan had ik mooi aan elkaar. En Sjoerd is ik een figuur. Prachtmens. Mooi, maar ik ben wel een mooi figuur. Nou, die alle klassen weer leuk. Gerrit ben weer een topper. Eigenlijk allemaal, hè. Dan weet ik gewoon, dan weet ik weer zo'n band. Dan weet ik wel een band werd. Dat is heel belangrijk. En ja, mijn pa met zo'n man dezelfde kant en de neus dezelfde kant. Ik krijg net zo makkelijk. En dan ben ik meer aan het managen. Dat lukt je maar ik moest dus ook een hele managen in die zin van. Oh ja, Erik weet dat ook belangrijk als nummer. Dat is een hele belangrijke. Dat je dan de hele tijd alleen maar bezig bent met de band bij elkaar houden. En dat is net muziek maken. Dat wie maar die platenzak op een bepaald moment. Ik heb alleen maar heel bezig in plaats van muziekverkeer. En dat is dan jammer. Dat is zo. Dat is maar wat we nodig hebben. Dat is gewoon maar muziek. En dat is ideaal. En we moeten trouwens snoeien, man die spelen weer op Vlieland. En dat is dan ook wel leuk, want dat spelen we regelmatig trouwens. Vlieland is we binnen haast een Vlielander band, ligt het wel. Maar dat is dan mooi straling even erin. Hartstikke mooi, jongen. Dan hebben we het zo mooi. Zus Yankee er even bij. Yankee er even bij. Die werd het ook wel leuk. Dat is eigenlijk een band die zij dan ik leuk vind. Van weet ik in film, het hoorde alleen wat zij zien. Dat zijn hier een alternatieve circuit. Dit is wel mooi, hier kennen ze sommige nummers. Maar luister die mannes. Kaydee. En nogmaals, dank u wel. Dirty Old Town. Als jij het moet, ja, hier.
by the gasworks wall. Dreamed a dream by the old canal. I'll kiss my girl by the factory wall. Dirty old town, dirty old town. Clouds are drifting across the moon. Cats are prowling on their beat. Springs a girl from the streets at night. Dirty old town, dirty old town.